in Duitsland. We hebben het over het fanfarekorps der Limburgse jagers, opgericht te Venlo in 1950. Tegen het einde van de jaren 60 werd besloten om het tamboer- en fanfarekorps ook naar West-Duitsland te verhuizen, waar ze graag gezien en gehoord worden. Ze verzorgen ze ongeveer 150 optredens per jaar. Met uitzondering van de kapelmeester en de tambourmaître is dit korps samengesteld uit dienstplichtige militairen. Ze spelen onder leiding van kapelmeester A.S. Lyon, bijgestaan door tambourmaître de sergeant Bob Vink.